Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Ik ga het hebben over Oekraïne en over de onderhandelingen die eraan zitten te komen. En we kunnen zeggen wat we willen, maar Trump heeft wel voor elkaar gekregen dat er onderhandelingen komen. De vraag is alleen of ze nuttig zijn en wie er hier daadwerkelijk die onderhandelingen wil hebben. Want het is overduidelijk dat Trump voor Rusland is. Waarom willen ze nu onderhandelingen? Nou, vanuit Trump gezien, die wil onderhandelingen, want in mijn ogen wil hij de Nobelprijs voor de Vrede. Dat is een eretitel die hij heel graag wil hebben, want ja, zijn grote vijand Obama heeft het gehad en hij wil dat ook hebben. Maar er speelt meer. Poetin is zijn grote vriend. Dat is nu wel gebleken, hè? Want sinds de resolutie in de VN die van de week is geweest, is Trump niet langer de leider van de vrije wereld. Want Trump heeft in de VN laten meestemmen met Noord-Korea en Rusland. Zelfs China onthield zich van stemmen. Dus de leider van de vrije wereld, ik weet niet wie het is. Is dat misschien Macron? Ik weet het niet, maar in ieder geval niet meer Trump. Dat is over, want Trump stemt nu met de bad guys. Die onderhandelingen waar hij zo op de nadruk legt, ja, die wil Poetin. Poetin is nu zover dat hij onderhandelingen wil. Waarom? Nou, er zijn al 3000 tanks kapotgeschoten. Er zijn volgens mij zoiets als 6000 gevechtsvoertuigen kapot. Er zijn 35.000 vrachtwagens of logistieke wagens zijn er al kapot. Er zijn meer dan 800.000 Russische soldaten kapot. Dat kan zijn dat ze dood zijn of dat kan zijn dat ze letterlijk kapot zijn omdat ze benen en armen verloren hebben of hun mind beschadigd zijn. Maar goed, meer dan 800.000. Dat is 2 keer de hoeveelheid waarmee ze die oorlog begonnen in feite in Oekraïne. Dus kan je nagaan hoeveel verliezen er zijn aan de Russische kant. Dus Rusland is naar mijn idee degene die hier die onderhandelingen wil. Oekraïne heeft het zwaar, dat is duidelijk, maar Oekraïne heeft een strategie. En die strategie houden ze nog steeds vol. En die strategie, ik zal hem nog een keertje noemen, want ja, dat is dan toch even voor mensen die dan voor het eerst mijn video's zien. Strategie van Oekraïne is ruimte voor tijd. En dat betekent dus, laat die Russen aanvallen, vernietig zoveel mogelijk, de verdediger is altijd in het voordeel, vernietig zoveel mogelijk Russen, maar als de druk te groot wordt, trek je dan terug. Ga niet een last stand doen, zoals in Mariupol, maar trek je terug, hou je leger intact. Verlies zo min mogelijk mensen en ga zoveel mogelijk schade doen aan de Russen. Dat betekent dat ze nog steeds grond verliezen. En dat is jammer, maar dat is deel van de strategie. Daar houden ze aan vast. Rusland doet het anders. Rusland zegt, ik wil zoveel mogelijk nu veroveren. Want ik ga ervan uit, bij die onderhandelingen gaan wij niks meer toegeven. Wij gaan niet terug, wij blijven waar we zitten. Wat we eisen zelfs meer dan wat wij hebben. Nou, dat gaat niet gebeuren vanuit Oekraïne. Daar gaan ze gewoon niet mee akkoord, want Oekraïne ziet haar strategie gewoon succesvol zijn. En Rusland, ja, die is niet in staat, ondanks hun grote leger, ondanks het grote land wat erachter zit. En ze hadden een gigantisch leger ten opzichte van Oekraïne. Rusland is niet in staat om er door te breken. Met deze snelheid waarmee Rusland gaat, gaan ze in geen 40 jaar Oekraïne veroveren. Er is ook geen enkele strategie op het slagveld om dat te kunnen. En ja, dat maakt dus dat het Oekraïne is die hier sterk staat. Want Oekraïne is haar strategie nog steeds succesvol aan het uitoefenen, terwijl Rusland dat niet kan zeggen. Want de strategie van Rusland is met heel veel mensen aanvallen, aanvallen, aanvallen en maar kijken of je een paar meter grond kan winnen. Dat is geen strategie, dat is gewoon zotheid. En dat hou je gewoon ook niet vol. Dus voor Rusland is het belangrijk dat deze oorlog nu stopt. Want Rusland is nu niet in staat om meer te doen dan wat ze nu doet. Sterker nog, ik denk dat Rusland op de laatste benen loopt. Want ze kunnen gewoon de verliezen niet bijhouden. Het aantal verliezen aan tanks en gevechtsvoertuigen is groter dan ze bij kunnen houden. Als we kijken naar de drones, de productie van drones in Oekraïne ligt hoger dan die voor Rusland. Oekraïne krijgt nog steeds hulp vanuit het buitenland en materiaal.
Rusland krijgt dat alleen nog maar uit Iran en Noord-Korea. Krijgt dus ook hulp uit het buitenland. Maar haar eigen productie houdt het gewoon niet bij. Ze verliezen veel meer dan dat ze aan hulp krijgen en ze zelf kunnen produceren. En de enorme Sovjetvoorraden die zijn nu op. Dus voor Rusland is het alles of niks geweest en het lijkt nu niks te worden. Vandaar dat Poetin nu graag wil onderhandelen, maar hij wil niet onderhandelen. Hij wil gewoon de overgave van Oekraïne. En dat gaat dus in mijn ogen niet gebeuren, want Oekraïne staat gewoon sterk. Ja, en dan wil Trump dus dat er getekend wordt. Trump heeft een wurgcontract had hij klaargemaakt voor Oekraïne, omdat Trump het idee heeft vanuit de Russische propaganda dat Oekraïne op haar laatste benen loopt. En dat is een verkeerd idee. Maar Trump leeft nu in die Russische propagandabubbel. En met dat idee is het Oekraïne is bijna kapot. Nou, dat is dus pertinent niet zo. Waar Oekraïne een tekort aan heeft, is materiaal. Nog steeds. Maar ze hebben de soldaten nog steeds wel. Maar ze hebben niet genoeg materiaal om die nieuwe elementen, de nieuwe eenheden te kunnen voorzien van genoeg materiaal. Want daar heb je alles voor nodig. Daar heb je de middelen voor nodig als uniformen en geweren, maar ook voertuigen en ook drones en iedereen die erbij hoort. Nou, dat lukt niet. Dus Oekraïne heeft daar wel een verandering in gebracht. Die heeft nu gezegd, oké, wij stappen af van het iedere keer een nieuwe eenheid opleiden en dan naar het front sturen. Wij gaan nu de bestaande eenheden keer op keer aanvullen. Dat is dus een verandering bij Oekraïne, puur omdat ze niet genoeg spullen bij krijgen om dus nieuwe eenheden te kunnen formeren. Maar ze hebben wel genoeg spullen om dus de huidige eenheden te kunnen versterken. Het vervelende is dan voor die huidige eenheden dat die niet weggehaald worden om even tot rust te komen en opnieuw op te leiden met nieuwe mensen. Maar dat je dus aan het front blijft. Dat is het vervelende. Dus ja, in een oorlog die al 3 jaar duurt is het wel heel vervelend als je niet weg kan van het front. Dus ja, lastig. In Rusland is dat overigens ook niet. Mensen moeten daar aan het front blijven. Want in Rusland is het zo dat ze helemaal niet meer teruggaan als ze weggaan bij het front. Dan zorgen ze dat ze zoek raken. Dus de Russen hebben helemaal geen pauze. En ja, komen er ook veel meer van om. Waar gaat het nu heen? Nou, ik denk dat Trump gaat proberen om Oekraïne een contract voor te leggen. Ik denk dat een Zelensky alleen maar deelcontractjes wil gaan tekenen. En eigenlijk niks zeggende dingetjes wil gaan tekenen. Maar zeker geen vrede nu zal willen als het neerkomt op een capitulatie van Oekraïne. Oekraïne staat hier sterk. En dat kan dus wel echt wat gaan betekenen. Uiteindelijk, Trump is voor Poetin. En als hij merkt van dit gaat niet zoals ik het wil, dan heb je kans dat daadwerkelijk Trump zegt, dan stop ik met de hulp. Ja, dan zal Europa dat moeten overnemen. En wat is nou het geval? De drones kan Oekraïne voor een heel groot deel zelf al maken. Dat is eigenlijk het belangrijkste op dit moment. En de artilleriegranaten kan Europa al maken. Europa heeft een enorme inhaalslag gedaan en is in staat om nu die granaten te kunnen fabriceren. Dus in die zin de belangrijkste zaken, en dat zijn die 2 zaken, die kunnen nu vanuit Europa geleverd worden. Wat is dan ook belangrijk? Nou, dat is natuurlijk de Starlink-connectie. Die kan vervangen worden, hebben ze uit Oekraïne al gegeven. Als dat verloren gaat, hebben ze een alternatief. Want ze weten al heel lang dat die Musk niet te vertrouwen is. Dus zou dat verloren gaan, nou, daar is aan gewerkt. Wat is er dan nog wel een gemis? Ja, dat zijn de AWACS-toestellen en de Reapers. Die drones die kunnen heel ver vliegen en die kunnen heel ver kijken met hun radar. Dat ga je dan verliezen. Dus de hoeveelheid zicht naar achter de frontlijn, die zal afnemen. Door het feit als dan Amerika dus zou stoppen met hulp verstrekken. Als dat gebeurt, dan kan natuurlijk Amerika ook alle rare earth, die zeldzame aardmetalen, kunnen ze ook op hun buik schrijven. En ik denk niet dat Trump dat wil. Ik denk dat Trump nog steeds een vinger in de pap wil houden. En Trump wil zowel in Rusland als in Oekraïne wil hij een vinger in de pap hebben. En Poetin zal zeker voor Rusland zeggen van ja, Amerika, kom maar binnen met je miljarden. Kom hier maar investeren. Ik beloof je alles. Reden is heel simpel. Zodra die investering is gedaan, worden die Amerikanen eruit geschopt. Zoals dat nu ook gebeurd is.
En dan wordt het genationaliseerd en dan kunnen ze naar hun bezit fluiten. Dus Poetin zal die Amerikanen alles beloven en dat is al gebleken. Ja, dan is dus even de vraag, hoe slim is dan de regering Trump? Nou, daar heb ik geen hoge pet van op, dat die slim zou zijn. Dus Trump wil heel graag die deeltjes sluiten. Maar weet ook, als een deal niet meer zo interessant voor hem is, dan breekt hij hem. Nou, dat geldt dus voor Poetin idem dito. Het feit dat je elkaar kan vertrouwen met een Trump en een Poetin, nou, die kunnen elkaar niet vertrouwen. Net zo min als Hitler en Stalin elkaar konden vertrouwen. Maar ze deden wel deals af en toe. Tot in 1941 ze alle twee dachten van ik ga je oren naaien. Alleen Duitsland was 6 weken sneller. Ja, en dus werd die oorlog voor het eerste deel in Rusland gevochten. En pas nadat er enorme hulp kwam vanuit de Verenigde Staten konden de Russen daadwerkelijk een tegenaanval doen en Duitsland uiteindelijk verslaan. Maar dat is te danken aan een gigantisch grote hulp vanuit de Verenigde Staten en het feit dat er uiteindelijk een tweede front in Frankrijk kwam, waardoor dus, en in Italië overigens, waardoor dus de Duitsers op meerdere fronten moesten gaan vechten. Maar ja, de Russen hebben toen de tijd wel enorme offers gebracht. Maar zonder dat Amerika erbij was gekomen, hadden die Russen dit gewoon toen niet kunnen winnen. En nu is het even de vraag. Ik denk dat Rusland hier nu op verliezen staat. En het dus de vraag is wanneer ze gewoon zeggen, ja, nu hebben we er genoeg van. En ja, daar kan je een hele nieuwe video over maken. Die kan wel uren duren, want daar is een heleboel speculatie over van wat kan er dan gebeuren. Maar uiteindelijk zullen die soldaten moeten zeggen van ja, dit houden we gewoon niet vol. En ja, zover is het dus helaas nog niet. Maar het ziet er wel heel slecht uit voor Rusland. Dus ik hoop van harte dat Oekraïne de ballen heeft om te zeggen van Amerika bekijk het maar, Trump bekijk het maar. Dan doen we het eventueel wel zonder je, maar dan kan je dat contract met ons echt wel vergeten. En dat laatste, dat wil Trump dus echt niet. Nou, vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan, druk ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Dat lukt je alleen maar als je ingelogd bent in je YouTube account. En ga ook naar de website www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!